Mooi foto, mijn Esther. Was u bekend met deze ijsfontein? Nee, daar was ik niet mee bekend. Wel met de andere fonteinen in Friesland. En die heb ik ook bezocht. Ik meen 2019. Maar deze kende ik niet. Dus dat deze fontein onderdeel was van al die 11, dat wist ik niet. Ik dacht dat het damp was van warmte, maar het is dus van ijs. En jullie zijn hier op vakantie? We zijn Of op vakantie, Ja, ja. 2 We kamperen. weken. Ja. in Dokkum of ergens anders? Marm. Voldoet het goed? Ik dacht de eerste dag, het is wel heel wijd en een beetje op het saaie af. Maar nu we zijn gaan fietsen, het is echt wel heel mooi. En heel veel kleine plaatsjes met kerken en zo. Gaat de reis nog verder dan Dokkum? Ja, die gaat nog wel verder. Ik denk dat we in Friesland nog wel even blijven. En we gaan daar misschien wel een deel van de fiets-Elfstedentocht doen. Hij is prachtig. Ja, wat vindt u er zo mooi aan? De vormgeving, hè, dus het ronde en het scherpe, dat contrast. En ook het idee, of dat kun je zien, dat het ijs is en dat het dan weer smelt. Dus er is altijd beweging in het beeld. Dat vind ik heel mooi.